In deze video ga ik jullie alles vertellen over de verzorging van de Ficus elastica. De Ficus elastica is een kamerplant die van oorsprong uit Azië komt. Ik heb hier de Elastica belize. Het is een plant met leerachtige bladeren. Ze zijn heel dik, ze zijn heel groot. En zoals je ziet wijken ze ook heel erg af van de traditionele ficus zoals we hem kennen. Van de Elastica zijn diverse soorten. Zo heb je bijvoorbeeld de Elastica tineke, de Abidjan, de Robusta, de Melanie en zo zijn er nog een paar soorten. Deze plant die houdt van een standplaats met veel licht. En met veel licht bedoel ik een plek waar dus veel daglicht aanwezig is, maar pas een beetje op met direct zonlicht, zeker in de zomermaanden. Nou, wat je verder moet weten, dat is dat de grond altijd lichtvochtig moet blijven. Zeker in de zomer, dus dan geef je 1 keer per week water. En in de winter zal dat eens per 2 weken zijn. Uiteraard een beetje afhankelijk van hoe groot je plant is en hoeveel water je natuurlijk per keer geeft. En als je het nou lastig vindt om water te geven, om te bepalen wanneer je eigenlijk water moet geven, dan raad ik je aan om een vochtmeter te gebruiken. Die vochtmeter die prik je in de aarde en op het moment dat je die in de aarde prikt kun je direct op het display aflezen hoe vochtig de grond is. Nou, zoals ik net al zei, grond moet lichtvochtig zijn, dus probeer hem in het groene gebied in de midden te houden. En in de wintermaanden, dan drinkt hij ook wat minder, mag je hem ietsje minder geven, ga je een beetje aan de onderkant zitten, een beetje tegen het rood aan. Dat is het belangrijkste. Verder hoef je de plant niet te sproeien, dat is niet nodig. Mag wel, kan geen kwaad, spoel je ook wat stof van de bladeren af, dat is wel mooi, want dan hou je lekker die glans erin. Dus het kan geen kwaad, maar niet noodzakelijk. Voeding is wel belangrijk en voeding geef je alleen in het voorjaar en in de zomer. En in de herfst en de winter geef je niks. In die periode is die plant namelijk ook in rust en dat is de reden dat hij geen voeding nodig heeft. Nou, als je voeding geeft, dan kun je kiezen voor een vloeibare voeding. Je kunt kiezen voor een vaste voeding. En die zijn er dan ook nog in heel veel verschillende soorten met kegeltjes, stikjes. Maakt allemaal niet zoveel uit. Waar belangrijk is als je voeding gaat geven, dat is dat je altijd goed kijkt. Hoeveel voeding mag ik geven? En wees daar ook voorzichtig mee. Geef nooit meer dan voorgeschreven. Want dat is schadelijk voor de plant. Liever dat je een keer overslaat of een keer wat minder geeft, als dat je denkt van nou, mijn plant groeit niet zo goed en ik gooi er eens een flinke scheut in. Werkt averechts. Nou, verder kun je die plant na aankoop, als je hem zo krijgt, dan zit hij in zo'n kweekpot, kun je hem direct in een sierpot zetten. En het mooie is dat aan de onderkant van deze pot, van die kweekpot, er zitten gaten in. En als je nou een keer te veel water geeft, dan zijpelt dat er doorheen. En het is eigenlijk ook gelijk een bescherming tegen wortelrot. Dus op zich niks mis mee. Maar op een gegeven moment wordt die plant groter, die wordt hoger. Hè? Die gaat ook gewoon doorgroeien. En dan is het belangrijk dat je hem een keer verpot. En daarvoor kun je gewoon een universele potgrond gebruiken. Maar je kunt ook kiezen voor een substraat. Nou, wat is nou het verschil tussen een substraat en een potgrond? Een potgrond is eigenlijk wat goedkoper in aanschaf, makkelijker te krijgen. Nadeel is dat het minder snel droogt en ook minder vochtabsorberend vermogen hebt ten opzichte van substraat. Substraat is ook wat luchtiger en wortels hebben ook zuurstof nodig. Dus dat is eigenlijk het voordeel van een substraat. Alleen daar betaal je dan ook iets meer voor. Je kunt het trouwens ook mengen. Dus als je een hele grote pot hebt en je doet een beetje 50-50 mengen, dan pak je het van allebei. Dan ben je ook al een heel stuk beter bezig als dat je alleen maar tuinaarde gebruikt. Wat verder belangrijk is om te weten, is dat je deze plant, zoals die in deze vorm staat, niet hoeft te snoeien. Hij heeft mooie rechte takken, loopt mooi recht omhoog. En door hem af en toe een kwartslag te draaien, in verband met daglicht, hou je hem gewoon mooi recht. En dan krijg je een hele mooie plant. En dan heb je er jaren plezier van. Mocht je nou een Elastica op stam hebben,
dan mag je hem wel snoeien. Want dan zal je zien dat hij gaat uitlopen, hij wordt steeds breder en op een gegeven moment komt er een punt dat je denkt van ja, hij is niet mooi meer, hij raakt uit vorm. Zorg dat je een schone snoeischaar hebt, dan herstelt de wond het snelste. Snoei alleen in het voorjaar. En hou er rekening mee dat op het punt waar je hem afknipt, de stam, dat hij daar opnieuw gaat uitlopen. Dus soms moet je hem iets korter snoeien, zodat hij weer opnieuw mooi kan uitlopen. En daardoor krijg je ook een vollere plant. Maar nogmaals, heel erg afhankelijk van de plant, de vorm en of dat jij dat ook zelf wilt. Nou, mocht je nou meer willen weten over deze plant, of zou je hem willen kopen? Kijk dan onder de video in de beschrijving, daar vind je alle informatie plus de linkjes terug. En dan kun je het allemaal rustig nalezen. Voor nu bedank ik jullie voor het kijken.